In Terneuzen wordt veel geklaagd over zwervers. Mensen voelen zich onveilig. De gemeente en het Leger des Heils zien dat probleem ook. Meer mensen zich aanmelden, meer mensen buiten slapen, meer problematische situaties waar niemand raad mee weet. Ja, dat is zorgelijk. En verder in deze uitzending. Wie heeft het centrum van Middelburg verwoest? En waar het nazomerfestival neerstrijkt dit jaar. Goedenavond. Ze hangen rond in parkeergarages en bij winkels in het centrum. Soms zijn ze dronken, vaak liggen ze te slapen. De gemeente Terneuzen zag het aantal daklozen en de overlast daarvan de afgelopen maanden toenemen. Samen met het Leger des Heils wordt geprobeerd het probleem op te lossen. Hier bij winkelcentrum het Schuttershof in Terneuzen zorgden de daklozen de afgelopen maanden voor veel overlast. Zo sliepen ze in de buurt, maar deden ook hun behoeften in de portieken van de winkels. En dat zorgde voor veel klachten. Reden genoeg voor de gemeente Terneuzen en het Leger des Heils om actie te ondernemen. Wat we zien is een steeds grotere groep dakloze mensen. Ja, die hun heil zoeken in portieken van flats, in parkeergarages. En geen kwaad in de zin hebben, maar alleen het beeld vaak al voor wat onrust zorgt. Daar komt van alles bij kijken. Bij de opvanglocatie van het Leger des Heils in Terneuzen is het daardoor al maanden druk. En dat betekent dat wij steeds vol zitten en we ook een wachtlijst hebben. Dus dat betekent als jij dakloos bent op straat belandt dat je niet direct een plek hebt om te slapen. Daklozen in Terneuzen zijn zichtbaarder dan ooit. Een bekend voorval is de dakloze man die lange tijd met heel zijn hebben en houden in een bushokje sliep. En zelfs, zoals op deze beelden te zien is, op een druk kruispunt ligt te slapen. Maar het zijn niet alleen mensen met psychische of verslavingsproblemen. We zien steeds meer jonge mensen ook die gewoon door scheiding bijvoorbeeld of andere financiële problemen dakloos raken. En dan belandt men vaak toch op straat, in ieder geval tijdelijk. Er is natuurlijk in Nederland een enorm woonprobleem en daar kampen wij ook heel erg mee. Dus wat wij merken is dat mensen hier veel te lang blijven zitten, terwijl mensen al best wel snel in staat zijn om verder door te stromen. Dus we hebben eigenlijk veel meer behoefte aan doorstroomplekken. Voor die doorstroommogelijkheden zorgt de gemeente nu. Er zijn al 5 scheve huizen voor overlastgevende daklozen. Daarnaast heeft de gemeente nu ook 10 tiny houses beschikbaar, die eigenlijk bedoeld waren voor expats. Maar die maakten er weinig gebruik van. Toch 10 mensen die nu weer mee kunnen doen. Een aantal van hen is al doorgestroomd naar regulier. Dus we zien ook dat ze niet verzanden in deze oplossing. Maar ook echt weer een plekje kunnen krijgen in de reguliere woningmarkt. En daarmee ook in onze samenleving. Het Leger des Heils zet op zijn beurt weer veldwerkers in. Zij gaan de straat op om daklozen aan te spreken. We zoeken mensen op buiten, we zoeken mensen op in een auto en we proberen daar waar we kunnen al iets in te zetten, waardoor het misschien ook makkelijker is als ze hier binnenkomen, dat ze sneller kunnen doorstromen. Inwoners van de binnenstad merken dat het daklozenprobleem door de inzet van het Leger des Heils en de gemeente al minder is. Maar het probleem is zeker nog niet weg. Ook in andere steden, zoals Vlissingen en Goes, merkt het Leger des Heils dat er een groot tekort is aan opvangplekken. Zoals ik het afgelopen jaar zie ik wel echt die beweging inderdaad heftiger worden. Meer mensen zich aanmelden, meer mensen buiten slapen, meer problematische situaties waar niemand raad mee weet. Dat is zorgelijk. Andere Zeeuwse gemeenten houden de aanpak van Terneuzen in de gaten. Zo wordt er bijvoorbeeld gekeken naar locaties voor andere containerwoningen voor daklozen. Concrete plannen zijn er nog niet. Het aantal banen in Zeeland blijft groeien, maar het gaat wel minder snel dan voorheen. De afgelopen 3 jaar steeg het aantal banen met een kleine 6%, omgerekend bijna 9000 arbeidsplaatsen. De komende jaren komen er ongeveer 1200 banen bij, verwacht het UWV. Vooral in de zorg komen er banen bij. Dat komt omdat de vraag naar zorg stijgt en veel mensen die nu in de zorg werken gaan met pensioen. Bij alle rioolwaterzuiveringsinstallaties in Zeeland heeft het waterschap PFAS aangetroffen. Dat is onderzocht om een beeld te krijgen van waar de gevaarlijke stoffen vandaan komen. De belangrijkste conclusie is bijvoorbeeld dat we matig belast zijn. En dat het dus meer is dan alleen huishoudelijk afval. Dus er zijn nog meer bronnen. Dat zijn de belangrijkste conclusies.
Er komt dus ook PFAS uit andere bronnen in ons afvalwater terecht. Dat kan uit de industrie komen, maar ook uit bijvoorbeeld blusschuim. Dat wordt nu verder onderzocht, zodat het uiteindelijk bij de bron aangepakt kan worden. Er nestelen steeds meer meeuwen op daken van woonhuizen, vooral in Vlissingen. Dat heeft te maken met de opmars van de vos, bunzing en steenmarter. Om overlast tegen te gaan zijn er speciale nestkasten voor meeuwen ontworpen en die werden getest op het bedrijventerrein van Dame. Ik ben eigenlijk gaan kijken vanuit de meeuw. Je ziet dat meeuw, niemand wil de meeuw in de stad niet, in de havens niet. Eigenlijk gaan kijken van wat beïnvloedt die meeuw en waar wil die meeuw zelf zijn. En ja, hoe kunnen we dan daken inrichten voor meeuwen. En lukt dat een beetje? Nou, zoals je kunt zien is het hier een groot succes. Ook boven mijn verwachting, want we hadden niet verwacht dat het zo'n succes zou zijn. Maar een groot deel van de nestkasten is hier bewoond. Dus de meeuw lijkt er echt een voorkeur voor te hebben. Ook op stukken dak waar ze voorheen niet zaten. En zo lijken de nestkasten zowaar een oplossing te zijn voor mens en dier. Het is een litteken in Middelburg. De vernietiging van een groot deel van de binnenstad op 17 mei 1940. De laatste decennia buitelen historici over elkaar heen over de schuldvraag. Waren het Duitse bommen of toch Franse granaten? Of allebei? Peter de Haas en Tobias van Gent komen na uitgebreid onderzoek tot een nieuwe conclusie. Als een paar dagen nadat de binnenstad van Rotterdam in as wordt gelegd door Duitse bommenwerpers ook Middelburg in brand vliegt op 17 mei 1940... wordt in eerste instantie geloofd dat ook hier sprake was van een terreurbombardement. Zeeland had zich immers niet overgegeven omdat het Franse leger hier nog de nazi's probeerde tegen te houden. De dag na de brand bleek hoe groot de verwoesting eigenlijk was. Vreselijk, kijk om je heen, je ziet allemaal nieuwbouwpanden. Ongeveer een derde van de binnenstad, zo'n 600 veelal monumentale gebouwen zijn verloren gegaan. En dat waren ook onze mooiste monumenten. De abdij was zwaar beschadigd, het stadhuis, de Zeeuwse bibliotheek. Dus het is wel een heel belangrijk en heel beladen moment uit de Middelburgse geschiedenis. Er verrees een monument en verspreid door de binnenstad liggen nog steeds stukken van verwoeste gebouwen met een tekst die naar een Duits bombardement verwijst. Klopt dat eigenlijk wel? Nou ja, bombardement denk je veel aan een luchtbombardement. We denken overigens een sterke aanwijzingen dat er wel degelijk vliegtuigbommen zijn afgegooid. Maar het zijn ook vooral artilleriegranaten geweest die Middelburg hebben getroffen op 17 mei. En die hebben dus die stadsbrand veroorzaakt. De theorieën wezen lange tijd voornamelijk naar de Duitsers. Totdat Ton Goossens de knuppel in het hoenderhok wierp en vooral de Fransen de schuld gaf. Je kunt niet een natie de schuld geven van feitelijk een oorlogsmisdaad, van iets wat niet is begaan. Althans, uit mijn onderzoek is het in het geheel niet gebleken. Een onafhankelijke commissie wil in 2016 niet haar vingers branden aan een definitief oordeel en houdt de waarheid in het midden. Dat volkomen zekerheid over de oorzaak van de stadsbrand niet valt te geven. Met die beperking kan de commissie goed leven, kan de commissie zich goed aansluiten. Nu, in 2024, leggen deze heren een bom onder de bewering van Goossens. Dat wij geen harde aanwijzingen gevonden hebben dat het Franse beschietingen zijn geweest. Wel hele duidelijke aanwijzingen voor Duitse artillerie die op verschillende plekken heeft geschoten, waaronder ook op Middelburg. En ook stellen de heren nu met grote zekerheid vast dat er bommen zijn afgeworpen. We weten dat er permanent de hele middag Duitse vliegtuigen in de lucht zijn geweest, geen geallieerden. Dat betekent ook dat als er vliegtuigbommen gevallen zijn, dat die Duits moeten zijn. Er zijn wel wat ooggetuigen die hebben gezien dat ze bommen in een rij zagen vallen. Nou, dat kunnen alleen maar vliegtuigbommen zijn geweest. Ooit kreeg de tragische gebeurtenis de naam het vergeten bombardement. Nu de theorieën door de jaren heen steeds maar weer de aandacht vestigen op die grote brand in Middelburg, lijkt van vergeten in ieder geval geen sprake meer te zijn. Het programma van het Zeeland Nazomerfestival is vandaag bekendgemaakt. Er is een nieuwe artistiek leider, maar de ingrediënten blijven hetzelfde. Theaterproducties op bijzondere plekken. Ik wil niet. Nee, het schip is rot. Het schip is rot. Raak me niet aan. Het festival opent eind augustus met de klassieker Op Hoop van Zegen. Die gaat opgevoerd worden op een best unieke locatie in de haven van Ierseke. Het stuk van Heijerman speelt zich af in die vissersgemeenschap. Nou, en we dachten als er één plek is waar die voorstelling heen moet,
dan is het Ierseke. De vis wordt duur betaald. De nieuwe artistiek leider wil door op de ingeslagen weg. Het festival brengt weer enkele eigen producties en haalt opnieuw landelijke succesvoorstellingen naar Zeeland. Het uitgangspunt, alles toegesneden op de locatie. Het is zo goed dat de voorstellingen zich, dat we die nog meer gaan verankeren op de plek waar ze terechtkomen. Het programma van de komende editie is divers, maar als je het moet typeren... Best veel persoonlijk werk wordt getoond. Op een heel gevoelsvolle, intense manier. Veel bewolking vandaag. Het zonnetje kwam af en toe tevoorschijn, vooral vanmiddag. En het werd een aangename 20 graden. Vanavond en vannacht kan er wat regen vallen. Morgen zonnige periode en het blijft droog. Het wordt wel een stukje koeler dan vandaag. Je kunt onze app nu ook in je auto gebruiken via Apple CarPlay en Android Auto. Op die manier kun je luisteren naar artikelen die in de app staan. UWV Zeeland, lage werkloosheid, maar ook grote problemen voor de industrie en de zorg. Het UWV verwacht dat de werkgelegenheid in Zeeland minder snel... Ja, en dat is ook handig als je je leesbril niet bij je hebt. Dit was Zeeland Nu. Een hele fijne avond.